Die stonden er. Die wonen in het café nog. Ja, waren meer geworden eigenlijk. En toen hebben we gezegd, als we een café toch vervoegen, dan pakken we groentegels. Juist. Ja. En dat hebben ze veel te serieus genomen. Ja. En hebben dit jaar dat verwerkt, heb ik het gevoel, in een thema van een optreden. Ja, en dan hebben we nog wat. Er is nog wat te melden. Want, dames en heren, 1 lid van hun club heeft namelijk meegedaan aan Hollands Kapellen. Och joh. Ja. Janske, jij gaat gewoon los! Je kent dat niet. Ze zien een beetje groen van de angst, maar het is wel echt zo. Janske steekt die, dames en heren. En ze steekt die morgen weer. Dat we even wet. Morgen is 1 uur. Is ze dan nog helemaal groen? Morgen is ze niet groen, maar morgen steekt die wel. Maar dat is helemaal niet verloren ervan. We gaan nu luisteren nog eens. Geweldige club. Jonge mensen uit ons buurdorp. Maak een beetje plek voor het filmpje. Oh ja, het filmpje. De groene zee, dat laat zich even sprieten. Dankjewel. Dames en heren, Nuchter Vertroch, Obbicht. Kijk naar. El pinche sueño, a las 3 de la mañana, a las 2